Het debuut van Nick de Vries, de Europese titel van Douwe Amels of de vrouwtitel van Antoinette de Jong. Het valt alweer in het neer bij de tweede thuisoefening van Cambuur. En Heerenveen die speelt mij een B-overtal, knap gelijk bij FC Twente. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Schot van Breij! Schot van Breij! En hij zit erin! Het is Michael Breij die scoort! En dan, dan zit hij erin. Dan is het 1-1. Sportclub Heerenveen komt in de 24e minuut op een 1-0 vastsprong. Het is 1-1 worden corner van FC Twente. En dan is het er Robin Prupper. Ja, dan zit hij erin. Dan is het Mahi. 3-1 voor FC Twente. Komt de bal met Johnson. Ja! Johnson! Björn Johnson! Nou, Tahiri stuurt die bal Jip op Van Ewijk. Die is goed. En Van Ewijk die scoort hier. Wat een goal van Milan Van Ewijk is. Ja. Het is jouw hier van Cambuur. Wat of het die verlengt. En dan gaat hij erin. Ja, draaien. En dan is het Rami Kuip die te makken. En de heren zitten er ook klaar voor. Geert van Thun, Roelof de Vries en Andor Faber. Ja, er weer een heel soort mooie sport, jongens, dit weekend. Heel soort mooie sport. Maar Geert. Ja, jongens, dit alles, maar dan ook alles valt in het niets bij die fjouwer hier. Hast ook nog wat stem oer? Jawel, zeker. We zijn nog fris en fruitig. Ik heb me de kostelijk mooi van maken, wat ik zei. Ja. Maar ik ging me de hele middag ook kostelijk van maken. Maar al die sport die krijg ik op in het had. Fantastisch. Wat een geweldige snij. Ja, want dit jaar hield dit, hè? Dit weer toch? Hield dit? Ja, dat is even lief. Fjouwe keer. Ja, echt prachtig. Maar goed, Andor die het dat volle meer nog beleefd. Ik zit voor de televisie, maar ik vond het echt prachtige sport. Wat? Ik vond het treetreden een prachtige sport. Ja. Maar ik vond echt Douwe Amels een prachtige sport. Waar komt dat op in je zwaai bij zo'n jongen? Wist wel? Ik heb die jongen vorig jaar op het NK hoogspringers, jongen. Nou ja, jongens, wat dit is 2,18 meter en dan houdt het wel zo'n beetje op. En dan knalt hij de 22 uit. Het is, maar goed, het Nederlands kampioenschap is toch heel vaak... Want hij doet heel lang niks, Douwe Amels, bij een NK. Hij springt één keer. Hij springt een keer. Had de concurrentie al hier, die komen om 2,15, 2,16. Je liet die al springen. En dan zei hij, weet je wat? Dan spring ik bij 2 zoontjes. Dan springt hij in één keer doorheen. Is hij Nederlands kampioen? Ja, zo werkt het. Leuke kijksport. Ja, er is dus geen fluit, jongen. Ja, maar op het EK weer, dat vol. Maar het EK is wat oorkoek, hè? Dan zit ik hem op 22 en dan 12,33 en dan kun je de volle heen. Ik weet wel, hij heeft ooit wel eens 2,28 sprongen. Ja. Dus, maar wat ik toen op het 22 EK is een zeg... PR. Nou hier niet een PR. Zeker. Ja. Ja, het is echt geweldig. Hé, maar jongens, dit is een mooie sport. Dit is een podcast over voetbal. Ja, het valt alweer in het neer bij de vrouwtitel van Femke Kok natuurlijk. De eerste Nederlandse vrouw ooit op de 400 meter. Want ook wie is bij het WK afstand? Prachtig. Dat wie verdient hichterpunt? Dat wie voor mij 100% het Ja, is. De nog historie van mooier als Femke Kok. Jordan Stolz. Dat wie dat echt een wel raketje, hoor, die Stolz, of niet dan? heel bijzonder om bij te wijzen. Maar vanuit Fries perspectief toch de vrouwtitel van Femke Kok. Oké. Nou ja, goed. Dan nemen we dat mooi en schroeven dat ook op. Ik ken er We wel beginnen net verder op praten. Nou, dat doen we net. Nou, Nee, dit dan. weekend is dus het WK shorttrack. Maar ze gaan de Schulting natuurlijk als grote favoriet. En Sjekie krijgt misschien medailles zitten er misschien wel in. Ik zit heel naar die trui te zien, Roelof. Ja, die is grut, of niet? Mijn vrouw zei van hem hoor. Als je deze trui aandoet, ik ga hem juist krijgen van mijn heet mem. Ja. In Spanje waar, toen die ik hem hoor, hij is wel wat gerut. En toen zei mijn vriendin, want toen had er al een keer eerder opmerking maken, zo vies dan dat boordje hier, dat maar precies op die schouder zit. Is zeker. En dat mijn vriendin hier, mijn vrouw hier dat onthouden. Ja. En mijn vriendin en ik. Maar dat zit hij dus net. Nee. Maar het is wel, het is in het begrip dat hij wat langer is. Dat is mooi. Oké, Ja. maar van die ouders je ben net met- op de hichte van dat horizontale strepen, dat maakt het vaak wat dikker. Dat Nee, weten maar die zo ouders net. volg ik dus ik heel gerut, dus dat is just nou net. Maar goed, dat brengt me bij het volgende, jongens. Want ik had hier 2 kaarten. 2 kaarten van Heerenveen Ajax. Lekker, Dikke man. prijs. Een Lekker, dikke man. prijs, dat is een mooie prijs, toch? 2 kaartjes voor fijne de prijs. thuiswedstrijd Heerenveen Ajax van dit weekend. Voor de mensen thuis even mailen naar. Ja, sport@omroepfriesland.nl. Precies, en dan moet je eventjes verzissen de goede maat van deze trui van Roelof de Vries misschien. Is dat een idee? Ik zou zeggen, dat was de uitslag nou voor Sissen van de wedstrijd die... Nee, maar is dat, het Roelof, is het een L'tje? Zoek in, een L'tje. Of is het XL?
Of is het misschien XXL? Geert net het lijstje. Sorry. Is het eigenlijk Doen we al dit? Maar Goed. mail dat vooral naar sport@omroepfriesland.nl. Is het L, is het XL of is het XXL? De flinternije trui van Roel de Vries. Afkomstig uit Spanje. Zeker, zeker. Daar heb ik wat oren maten misschien. Ja, Spaanse Strikvraagje, L, Spaanse strikvraagje. XL of een Spaanse XXL. Trouwens, Trouwens. het besluit van Sibrand Buma had nijvolging kregen. Want de hele finale van de beker, Feyenoord-Ajax, daar moet je ook in de supporters komen. Dat is al hier. Ja, maar Rolf, vies er dan wat van? Nee, net weg. Nee? Nou goed, dan geef ik gelijk maar terug. Gelijk terug naar de stellingen? Maar dan wist net dat het al jaren geen publiek is bij Feyenoord en Ajax. Nou, ja, misschien. Dat is wel samen. Maar bij de bekerfinale is het toch altijd wel... Volgens mij Is is het het misschien- Berlin in de beker echt cirkel spelen wie het ik net zag. Het is nou een hele finale. Maar, Het is nou een hele finale. Ja. Ja, dat is ook zo. maar de stellingen, het wordt al veel te lang, want we binnen al een paar minuten nog een gong. Dus het zit altijd in het begin. Hebben we De stellingen haken dan? wel Oké. stellingen. Stellingen? Neem een stelling. Oké, stelling? stellingen. En dan geen Ja. stelling, En de nou. eerste is verkeerd. Ja, wees. Oké, Geert. Voetbal je zonder uw supporters. Als het Cambuur 3 punten opsmiet, vind ik het prima. Nou, nee, daar ben ik het net mee eens. Ik Nee. vind het supporters maar erbij. Oké. Roelof. Hey, Even een applausje voor. Ja? Ja, zeker. Ja. Het is dit. dit komt een beetje bekend voor, deze stelling. Maar Osama Saroui is de beste linksboeten van Nederland. Ja. Ja, het kan verkeer, hè? ja, Vriend Wieke weet al in de Nee, veste voorbarig. Rustig gewoon. Ja. Maar Maar nou wel, hè? ja, hij mist de eerste helft in Twente. Andor, het is volstrekt logisch dat Andries Noppert in de voorselectie zit van Oranje. Nee. Dat is net logisch. Roelof, Heerenveen speelt het leukste voetbal van Nederland. Leukste. Ja. Ja. En Geert, dat is er even eens, Andro? Nou, we komen erop rond, toch? Ja, zeker. Geert, de laatste. Cambuur is nog lang net verslaan. Nou, ze hebben weer een afsluiting, dus het antwoord is nog lang net verslaan. Dan is het antwoord ja. Dan is het antwoord. Ben je het er mee eens? Het andere- Cambuur is nog lang net Die verslaan. stellingen zijn echt Nee, dat heel klopt. slecht. Dus ja. Dus ja. Ja, Cambuur Oh, is is nog dan lang ja? net verslaan. Nee, precies. Dus het is ja. Ik noteer een ja. Nou ja, toen maar. Maar goed, dan had je weer wat hoop kregen, begreep Ja, wel. ik vind wel dat je toch wel weer wat hoop krijgt, ja. Oké, Ja. nou goed. We komen eraan Nou, straks weer op. competitie. Ik denk nooit competitie. Nee, Nou, competitie. ja, ik denk ik ga nog op nooit Dat competitie. is al meer dan de volgende week. Dus kist eens even zien wat in winstpartij echt mooi de verslagjouwer doet. Nou, Maar wie dat bloot is er ik zo. dan onder? Excelsior en Emmen. Nee, Excelsior. Ik denk dat Excelsior Ja. de klas wordt van dit hele Dat is bal. wel... Nou, maar goed, Emmen, Grains en Excelsior, ze verliezen alle drie, hè, dit weekend. Ja. Nou jongen, Emmen, dat wie ik net goed doe. Nee, Zie ik je denk, Volendam. Die wie beter dan Volendam, ja? ja, maar dan moet je toch zo'n wedstrijd winnen, jongen. Dat je Ja, in deze nee, fase oké, net winnen, ja. dan Volendam, de herskelijk. Maar Ik denk dat Volendam het wel redt, inderdaad. maar Volendam Excelsior- redt het. Dus Emmen en Excelsior, Sontje en een achtje. ja, en dan Cambuur, en dan gaan we lekker nog even naar competitievoetbal in Andor. ja. Lekker man. En dan iets in ADO. Net zijn ADO. ADO, nee. Nou ja, ik denk dat Dickie Advocaat... Ja, die redt het, ja. Maar Die Pereira redden jong, man niet te jong, maar die is toch Ja, ja. volgens mij, Ja, maar wel even zijn Heracles. Vanavond weer spitsprogrammaatje, hè? Ja. Zit er 8 weer- wedstrijden leuk. zit er Met weer voor, Kwakman, Rolf. Zit er begreep weer ik. voor. Maar goed, Heerenveen speelt het leukste voetbal van de Eredivisie. Doossiders, ja. Ja, zeer optimistisch. Maar ik zie het even gauw naar dat ding. Ajax speelt geen leuk voetbal meer momenteel, dus die streep ik afvat. PSV, speelt hij nog echt leuk voetbal? Nee, hij Simons nu in de gedeelte Milan. van Sions in RKC. Nee. Hopeloos. Nee, nou ja, Feyenoord. Oh, maar is de laatste dik alleen maar leuk Feyenoord, hè? Nou ja. En, Dat is even de vraag, hè. Dat is even de vraag. Het zou vaak gebeuren, is net lucky. Is dit Ja, lucky? dan is is de de kwaliteit kwaliteit. van Wonderen en je weet het. Was Kees Voorzitter van de Wonderen fanclub. zei- Ah, ja, Ik zei, oké. ik zei precies hetzelfde. Wat zei dat is Kees? zo vaak gebeurd. Wat zei zei- Kees? Keek me zo aan. Ik zei, ik meen het niet hoor, maar... Ik zei, nee, bullshit, zei hij. Dat is echt niet zo. Dat het dan, als het zo vaak gebeurt, is het geluk. Het is gewoon geluk. Soms zit het mee. Hij vertelde in het seizoen dat hij assistent-trainer weer bij Twente van McLaren. Echt, jongen, het geluk hong ons onder de kont. En Brian Ruiz scoorde elke keer maar weer in de laatste minuut. Dat was gewoon geluk. Dat was gewoon geluk. Je denkt, oké, je dwingt het van, want je speelt wat vier op de helft. Dus je krijgt wat meer penalties en zulke soort dingen. Maar uiteindelijk, dit is wel heel volle geluk. Hè? Jij Liverpool is Frikkelok. Maar zo'n 0 winnen van Nee, United. als je zo'n 0 winnen, Dan heb je geen geluk. is wel wat meer Maar we dan, hebben het eigenlijk, want we wieken ja, nou nou ja, al... welke ploeg zou nou leuker voetbal zijn RKC, dan Heerenveen bijvoorbeeld. momenteel? Nee, die spelen 4-3-2. Nee joh, RKC Nee, helemaal nou ja, net. Utrecht let ik misschien. eerlijk, want ik Ja. ben het maar niet eens. Sterker nog, ik ben het volslijn maar niet eens. Ik vind ook dat Heerenveen het leukste voetbalspeler van Dit is Nederland. overigens wel andere wie net nou maar al wie op is. afstand de meest opmerkelijke uitspraak Ja. in deze podcast. Dat Ja, staat wel vol heftig, slaan ja. in best Ja. met Roelof. Tjen Dan zit ik Feyenoord. Nederlands nog. Tjen Feyenoord voor de beker. Eerste helte,
Ik heb genoten. Ja. Een urenlang, in RKC. Ja. Echt heel goed voetbal. Maar zoveel creativiteit in de ploeg. Mijn spelers als Sarawi, Alhash, Tahiri, Keulet, mindere mate Nunnely, Van Ewijk, die er in de dendert. Van Ewijk is Ik vind echt dat ze je zag het misschien net al aan het tal punten wat ze hebben. Dat valt misschien wel een beetje af. Maar ik vind echt dat ze heel leuk voetballen. Leuker voetballen als voor de winter. Want dat is juist niet wat om te zien, maar dan is het er net Ander niet. is er net niet. Ja, Welke ploeg is leuker om naar te zien? Ik Het is denk dat- alleen subjectief. Nou ja, ik denk dat de best voetballende ploeg op dit stuit Feyenoord is. Ja, best voetballen, daar hebben we het toch net door. Maar het leukste om naar te zien. Leukste hebben we het door. Ja, ik attractief. weet niet wel dat Feyenoord beter is. Jongen, domme opmerkingen, jong. Doe even normaal. Nou, jongen. Dat dit is- ja, dit is maar toch... Pak hier wel Dit is- dit is- Pak hier wel Ja. niet. Nee, Ja. maar we hebben het toch hoe de leukste, net hoe de beste. Maar dan Dus reageert ik vind de ook... best voetballen. Ja, daar hebben we Ja, het we weten het dan wel. De Ik Vries, vind, kom op. had je De Vries reageert heel vaak vanuit de onderbuik. Had je Ja, Is goed- dat daarom heb je een XXL trouwens. Nee, niet net verklappen. verklappen. Ik vind als je de best voetballende ploeg... Ja. Ik ken genietje van als je goed voetbal spelen. Dus daarmee is het ook automatisch leuk. Als je goed voetbal spelen, goed uit voetballen, vrije man vinden, zo'n Wiever die er nou toe komt. Ik vind dat Slot het echt heel goed voor elkaar had. Ik Ik denk vind de het een Feyenoord, enorm knappe prestatie als just wat die Simmer Ollie Flem binnen ons spelers. Ja. Als just hoe die nou voetballen, dan vind ik dat die de mijn kop en schouders Bob uitsteken. En ik denk echt dat zij kampioen worden. Ja, nou ja, goed, ik ben het wel maar die is, maar dan met al die jongens van Feyenoord, Hartman, Wiever, die materiaal ik gelijk in het Nederlands alvertal. Maar dat gaat en dan, alweer verst- en dan zag ik ze in de hele finale in Feyenoord. En dan komt die hele Lietse Sarawi van 1,60 meter. En die poort ze gewoon eventjes en passant even. Ja, ik vind die Sarawi een genot om naar te zien. Is dat misschien de beste linksboet Ja, van de Eredivisie? ja, volmondig ja. Goed zo. Dat gezegd hebbende. Van Wonderen is vaak tevreden hoe het spul. Maar minder hoe het resultaat. Maar het ziet FC Twente weer doorsom. Ja. Even Jerre? Ja. Ik ben blij met de veerkracht en met de vechtlust van de jongens om met iedereen die daar een bijdrage in heeft geleverd om terug te komen van een 3-1 achterstand. Dat wil je graag zien. Alleen ik vond ons voetbal niet zo goed vandaag. Dat vond ik jammer, omdat ik vond dat we de laatste weken dat veel beter voor elkaar hadden. Had het nu mee te maken dat voetbal niet zo geweldig was? Nou, dat heeft enerzijds te maken met dat je 2 dagen geleden die bekerwedstrijd hebt gespeeld. Dat heeft te maken met dat de jongens niet zijn. Dat je rekening moet houden met inzetbaarheid van spelers met minuten. Dus dat ze niet iedereen volle 90 minuten kan spelen. Dat je heel veel nieuwe jongens ook in de wedstrijd had staan. We wisten dat de wedstrijd Twente uit op dit moment niet ideaal kwam. Maar goed, ik denk vanaf nu gaan we iedere week spelen. Dus niet meer midweeks. En dat we nu gewoon op iedereen, als ze niet ziek zijn of geblesseerd zijn, kunnen we daar iedereen een beroep doen. Ja, dat zei Kees van Wonderen. Nou ja, ik weet wel waarom het misschien net zo goed wie in FC Twente. Want ze voetballen toch wel mijn B-elftal. Ja, als gewoon wij just als Noppert en Van Beek, die ben al natuurlijk al een tijdje fit, maar dat in principe spelers die in de basis staan. Keulet, wie er nou net bij, dat is Strijen. Haaien, wie er nou net bij. Van Hooijdonk, wie er net bij. Wie mist Nou, Sarawi net in de basis. in de eerste helft. Dus eigenlijk mist in de basis al 6 spelers die gewoon wij altijd spelen. Nou is Bruma natuurlijk prima daar net van, maar Ja, die deed het wel uit. dat Cruciaal moment. ja, mag niet uitgeleiden, zei Van Wonderen. Is dat je wel eens over komen? Nee, maar ja, het kan gebeuren, maar mag Dat niet is er nooit gebeuren. in klein? Nee, Van Wonderen zei Oh, het. ja. Dus is het waar. Ja. Op de Nou ja. secretaris. Ja. Nee, maar hij zou eigenlijk van hij jouwt ex-spelers reizen, maar een soort spelers die zitten in het reet. Zitten in de oerbelasting aan. Ja, zo'n jongen als Sarawi, wie op het moment dat hij in de winterstap kwam naar Heerenveen, wie die nog in tarrieding op het begin van het seizoen in Noorwegen. Dus die hier nog maar 1 keer 44 minuten spelen in een oefenwedstrijd. Dus die bouwen ze op. En omdat ze nou 3 wedstrijden spelen hij in de dikke weken en kwart erop ik nog Feyenoord gewoon hebben. En toen speelde Sarawi Wolfenslijn. Toen, dus hij zei op het pas moment van de wedstrijd al een beetje van, we moeten daar wel voorzichtig mee omgaan. Daarom speelde Sarawi dus net vanaf het begin. Maar hij zei wel van, we gaan vanaf nou elke week gewoon weekendtrainers, wedstrijd. En dus ik verwacht je nou wel, mits net ziek. Want er is ook nog een griepgolfje. Want Halilovic, Tom Haaien en Keur, dat winnen alle 3 ziek. Mits
net ziek of net blesseerd, dan kan ik iedereen nou wel volledig belasten. Ja. De En dan valt die Bogniewicz ook nog uit. Die rekkert u de tiert, begreep ik. Ja, die had echt een van de Die had foto's. een tweetje van dat het al goed weer. Dus die zal volgende week wel ons. Maar hij mocht net stel vierde van de dokter. Nee, dat weet inderdaad. Ja, en dan komt zijn vervanger, Joost van Aken. Hoe voest dat die dier? Die hier wel een goede redding. Is het een retorische vraag? Nee, hij wil een goede Hij wil redding. een goede redding. Ja, dat klopt. Van Dat Hij klopt. had Jereveen de mij in de wedstrijd. Ja, maar hij voelt echt heel min in. Ik dacht, ik zie Siep van Lottelen, waarom erin? Ik denk, die komt erin. Want die wie in de hiërarchie van Aken een beetje passeert. Ja. Toen kwam toch van Aken in. Maar ook Jim Sayer, geen nood hoe Jereveen, die hele de play-offs makkelijk. Want het Nee, voetbal is nee. hartstikke leuk, dus het Ja. komt al hier goed. Nee, maar er is nog steeds net het verschil tussen leuk en best en goed. Dat hebben we weet ik dus- wel, oh, maar oké. ik had dat correct bezocht uit te lezen. Maar Nee, het is nog altijd 50-50 wat mij betreft. Zo. Ja. dat is Nee, gedurfd. voor mij net. RKC, Voor mij net. Absoluut voor net. mij Ja, ik vind dat Jereveen het absoluut helpt. Ik zoek echt gewoon echt een deceptie vinden. Als Jereveen het net oprijdt om met dit overtal, Ja. maar het leukste voetbal van Nederland, dat ze dat net oprijden bij de beste 8. Daar ben ik het nou eens een keer volslaan maar in. Ik vind het beter dan FC Utrecht. Eerlijk Ah, gezegd. ja, Ik vind het beter dan FC Utrecht. Ja, maar Zo, goed. en RKC en Sparta zitten er nog boven. Ja. Die hebben natuurlijk een geweldig seizoen. Ja. Maar een van die beiden die zakken nog wel. En ik denk dat het RKC is. Sparta bloot daar wel, denk ik. Maar ik denk dat Jereveen absoluut bij de beste 8 eindigt. Absoluut. Ik Ah, vind dat dus ze dan eindig in moet er matten, nog maar... wel wat gebeuren. Nou, dat is een pittig programma, want ze moeten nooit eerst in Ajax, dan komt nevens mij Grace. Grace Ja. en daarna AZ. Ja. Dus dat is best wel Ja. pittig. Ze kennen ook best wel wat zakje nog op een ranglijst, maar daarna komen ploegen nog als Volendam. Nou, bij eindbesluit, maar Jereveen Volendam absoluut. thuis, Excelsior thuis. dat soort ploegen, die komen dan al hier nog. Dat is wel fijn Die inderdaad. pakken ze al hierin. En aan Sparta het einde uit. van de rit hebben ze play-offs zelf. Nou ja, goed. En nog even over Van Aken, want dat contract erin natuurlijk al. Verlengen of ophoren. Ophouden. Ophoren, noteer ik het ook eventjes, ophoren. Ja. Bogniewicz, nog een feitje, zit bij de voorselectie van Polen. Ja. Wel bij de lijst 40, dus er valt nog wel wat Ziet aan. hij voor het WK. Ja, precies. Ja, Voel je dus wel. je denkt dat hij nog afvallen zal? Ik moet eerlijk zeggen dat ik net helemaal scherp heb water oren centrale verdedigers van Polen minder. Niet? Maar nee, Zal wel eindigen op CZ. ja, die kan ze grut. Iets. Iets. Andries Noppert selecteert. Terug Koeman. Of terug Sipke. Logisch. Vreemd. Vreemd. Ja. Nou, eerst even waarom het vreemd is. Nou, een keeper die de oranje weken heel net keept had, waarvan het nog maar de vraag is of hij op die het werk waarom is voor de Interlands. De kans is groot dat hij daarvoor geen wedstrijd meer keept. Had ik hem verleden weken zei dat het nog 2-3 weken moet worden. Dan is het natuurlijk heel raar dat zo'n keeper bij het Nederlands elftal zit. Het zou een signaal wezen, kind van de dit is- bondscoach. Nou ja, dit is een signaal. ik zou Dit is een zeggen, signaal. als hij fit is, dan jet hij erbij te zitten. Natuurlijk, 100%. Dat hebben we tijdens het WK zien. Want hij jet bij de beste keepers van Nederland. Maar als je al meer als een man en net keept, ja, dan jer je net thuis in de voorselectie van het Nederlands elftal. Geert? Ja, nou, ik denk dat het een signaal is. En, Dat de bondscoach even litten wil van, we horen die in de Dan gaten. wist hij als een komeet onder mijn voorganger omheen sketten. En ik ben het eigenlijk wel eens, hij heeft het goed in, dat leer ik even weten. En hij valt af, want hij is net fit genoeg en hij heeft net geen wedstrijdritme genoeg. Kees van Wonderen zei ik dat hij het net reëel acht dat hij er bij de definitieve selectie bij zit. Omdat hij nee, dat, dat waarschijnlijk zal net gebeuren. Alleen nog, stel dat hij wel fit is. Maar ja, nou, Jerk, Maar dan had hij geen wedstrijd keept, dan neem je hem toch net mee. nee, Ik ze ben net nemen zo, hem is het nee, wat nee, minder belangrijk. Nee, maar goed, misschien bij de training. Maar als je, Alles ik denk ook dat het, gewoon, wat ik zei, een signaal van hij wie erbij bij het WK. Ja. En Koeman die wil met deze voorselectie een signaal Orjan van ik bij mij stist ook gewoon Ja. op een list. En die Koeman, dat is een toekmens. Die weet precies hoe die gaat rennen. Dus die houdt het bij elkaar. Want het zou wel eens wijze kennen dat hij hem straks nodig heeft. Weet je maar nooit, hè? Ja. We voelen trouwens ook even belly met Andries Noppert. Maar hij heeft nou op dit stuit een mediastop. Andries Noppert. Mediastop? Ja, zeker. Pas dat hij weer bij de selectie zit, dan is hij weer beschikbaar voor u als media. Oké. Ja, zo goed. Het is niet anders. Maar goed, Wel soort gewoon- invallers. Hij zou Zo lekker gewoon gebleven? lekker, gewoon nuchter? blijven, ja. Ja, Nou, ik maar goed. Nou ja, dat Rolof je- nog eventjes. Nou, dat Ja, wel. dat was nog wat zei ze. Ik snap de ambitie inderdaad, ja. Ja? Nou ja, in die zin dat ik vind dat je voetballer bent van een club als Jereveen, dan moet je de traditionele media die er eigenlijk altijd binnen wel muziek je zo vol mogelijk altijd te bedienen, maar best wel een keer nee is. Maar hij had natuurlijk wel, hij werd vregen van de Passion en Kinderen voor Kinderen en dat je daar de media op stop op zet, dat je even nu even niet Ja, meer. maar hij dat zit snap nou ik ook wel. net bij de selectie natuurlijk. Maar ja, Nee. van Jereveen. Maar goed, Maar we wat moeten voor hem, vragen we moeten hem zullen graag wij- eventjes bellen nou, omdat hij wel bij de voorselectie zit. Nou ja, dat is een vraag. Daar kun je Ja, wat vies ervan? Nou, mooi jongen. Wat vind je ervan? Nou, Ja, 4 nou, minuten mooi, niet om telefoon en een beetje kleer. Dank Andries. Zo is het. Meestal wel Noppert even jaren. Ja, precies. Ja. Nee, maar ik bedoel, ik vind dat hij toch al een jaar op zit. Dat is dan net zo heel ingewikkeld. Nee, maar de Dosnoos Wij van, binnen nou ja, oh, nou mooi net jong. Nee. Terwijl hij zei niks en een 4 Nee, minuten ik bedoel, van hij hier het wel in het bankje. Ja, zo.
Nou, Oké. volgens mij ben we het al hier wel eens. Ja, Maar het wordt wel lang. Het wordt wel lang, ja. Dat is vaker zo, weet Roelof. Maar we blijven nog even bij Roelof, want we hebben al die invallers. Als dan nog even een cijfer Jan Mast. Karlsbak, cijfer. 6. En Sois. Colassin, 6. 6. Van Aken. Fjouwer en heel. Fjouwer en een heel. En Kuip. Als je die goal had, maak je hier onvoldoende. Nou een 6 en heel. Zo, van een onvoldoende naar een 6 en heel. Een 6 en heel is er onvoldoende, toch? Het draait om de doelpunten. Hij Ja? heeft een punt. Maar dan een... Maar nee, een 6 en heel is hartstikke zo'n. Maar goed. Die vroeger een moord voor op squallen. Ja, ik zei het heel. Zo. Oh ja? Maar Sidney van Hooijdonk wie er natuurlijk net bij. En dus wie er van tevoren een beetje de vraag waar er in de punt steen zo bij Heerenveen. Door jouw Karlsbak een... Nou, ik moet eerlijk wezen, ik heb die hele wedstrijd net heel goed zien. Maar ik ben nog net echt uitjoegen van Karlsbak. Oh. En dan zei het mij wel, hij heeft de voorwaarden. Ja, hij is rap en hij is sterk en hij kan misschien goed koppen. Maar ja, eerlijk is eerlijk, ik heb het nog geen enkele keer zien. Ik heb hem vooral nou een paar keer zien in een invalbeurt. Dit wie nou zijn eerste basis. Maar ja, Je maakt hem de kans aan Je maakt hem de kans, hij is nog jong. Hij is nog net hier onder topfit, want hij komt uit de Noorse competitie die het stillijn had. Hetzelfde met Björn Johnson. Ja, daar zijn we net 2 wedstrijden. Nou, we moeten het nog maar zien. We hadden net zien. Nou ja, nou, uiteindelijk denk ik dat Manny Leeuw het heel blij is met Björn Johnson. Nou ja, dat is mijn Karlsbak. Ik zag lekker de tiert Jan. Hij is nog jong. Ja, maar ik ik ken hem toch in het van- skaat ja, van hij- van Amersfoort, van Hooijdonk. Maatje hem lekker kleren in die tweede seizoenshelte. En vanaf juli kiest mij hem als eerste spits. Daar werk je naar het nieuwe seizoen. ja, maar hij ik kan dacht echt toch van, voetballen. ja, ken hij echt goed voetballen? Ja, ik kies wel 100% dat hij dat echt wel had. Hij had versnelling in de versnelling. Hè. Dat is ik altijd zo fijn uit. Van die hele lange stelten. Met dat Haaland-achtige pasje wat hij had. Haaland, daar is Nou hij. om, Ja. Nee, ik zei En een versnelling in de versnelling. Dat dat Saroui ik had, hè? Dus dan bist on de bal en dan kies versnellen, maar dan kies nog een keer versnellen. Dat is Jordan echt... Stolz zie dat ik dit weekend op de 400 Ja. meter in die Ja. laatste bocht. Dat hij nog even een keer... Laten we even hier naar Karlsbak zelf. Oké. Yeah, I feel like I took the level and just the coach said just fight, and then I tried to fight with the center backs and everything. So I think I did a good job. So yeah, we got the draw at the end, so it was good. Ja. Aardige jongen. Leuke jongen. Zit een goede kop op. Goeie prater. He took the level. Hij vindt zelfs in dat geval dat hij het niveau wel onkin. Ja, Vies dat ook dus? ja, en als je... Het wie ik net een ideale wedstrijd voor hem. Volle Kami net in het 16 meter gebied bijvoorbeeld. Maar op het moment dat hij de stier even jibstuurt waar of net of in de bal komen moest. Ja, dan vind ik het wel lekker om te zien. Maar ja, aan de andere kant één wedstrijdje en wat had dat? 2 invalbeurtjes hoor of zo. Nee, maar dat klopt. Maar hier zit bijvoorbeeld ook oorsoplossen kind. Colassé in de punt. Of Van Amersfoort in de punt. Ja. Hier Ja. kind. Ja. Nou ja, maar ik snap wel dat hij wel vertrouwen had in deze jongen. En dat is ook wel lekker dat je mee wat meer minuten die aan kennen. Zodat hij de volgende keer foto een keer van het seizoen steen in. Dat is fijn dat hij dat nou het wank in. Zodat hij dan had hij er al een keer van het seizoen wat voordeel onder. Ja, komt natuurlijk uit de koker van Ferry de Haan. En die namen hield hij nadrukkelijk neemt als de opvolger van Kees Rozemond. Ja. Als algemeen directeur. Wat vies jou? Zou dat een goede keuze wijzen, Geert? Ik denk dat het wel een logische keuze is. Ja, Ferry die luidt wel goed in de organisatie. Je kan dat beter beoordelen als ik, maar het is een reële vent. Hij had het werk ook dingen bij Excelsior. Hij is daarin teruggegroeid. Nou, moet er dan wel een nieuwe technische man komen? Of is een combinatie wel mogelijk? Ik denk wel dat je een technisch directeur helemaal net. Ja, dat Nou, ik- Technisch manager, maar hij maakt Of manager, ja. mat in je wezen die het werk Nee, doet maar wat dat- hij nou doet. En Ja. dat maakt je echt skiën. Nee, want hij maakt de woorden steken in die debatten met Reense Bleker in Sportstad en dat soort dingen. Dus hij maakt het hele woorden taken. Dus hij moet er even een technische man bij, toch? Ja. Ja, ik vind dat je het net wel mat, hè. Oh. Net dat ik zeg dat hij het net kent, maar ik vind dat Heerenveen daar is om in die ik de uitstraling had. En hij doet zijn werk als technisch directeur nou uitstekend, Ferry de Haan. Dan maar alle complimenten van Jan. Maar ik vind dat je, als je een vastzitter binnen de club... Nou, je maakt natuurlijk maar alle mensen binnen de club omheen en het omveld eromheen. Maar je maakt ook wat uitstralen. En een Riemer van der Velde, maar of Jan Smit, of Ja, die zie je, Heer hè? vroeger. Ja. Nee, maar het gaat niet om Riemer van der Velde. Het gaat je om een Hans Nijland. Dat ben een man die al je karakter, die mensen associëren. Hans Nijland volgt mij even zijn grace. Krijg je er een glimlach van. Maar wel een man van het orde stempel natuurlijk. Hij moet ook de kans krijgen natuurlijk om uit te groeien. Tassan Just dat figuur. Sint-Burg net zo volle mee zou vastzitten. Dus dat misschien zit ik er Ferry wel de Haan verkeerd heeft geen in. karakter.
Nou, net die, hij is net flamboyant of zo. Hij had nooit echt een spannende uitspraak. En Rosemond is dat wel weer meer. Maar ja, dat is ik wel net goed. Dus ja, wat word je? Ja, ik snap natuurlijk, in een ideaal scenario had hij een directeur die het alles beheerst. Hij je Toon Gerbrands, ik neem maar iets. Maar we hebben toch een directeur, hè, jongens, toch? Ja, maar het is wel natuurlijk het uithangbord. Dat is de tegenwoordige voorzitter. Maar we hebben toch een directeur. Ja. Riemer wie voorzitter, hè? Ja, maar... Dus dat is bijvoorbeeld... En is dat natuurlijk een heel apart boegbeeld. Een unicum in de voetbalwereld. Met Van den Heer, ik weet Feyenoord, de dakdekker en Riemer, die maken daar eigenlijk wel wat strijden. Hartstikke leuk dat jij er bij die tijd. Maar hij werd directeur. En dan denk ik, ja, dan moet je dus, als je dan een boegbeeld ziet, nou, dan die moet dan maar voorzitter worden van die club, of niet? Hoe bedoelst? Nou ja, we hier toch. Maar dan word je dus een vastzitter en een directeur. Ja, vroeger hier we toch bijvoorbeeld Henk Hoekstra. Die weer financieel directeur. Of Henk Hoekstra weer een financieel directeur. Ja. En Ime Kuper hier we. Technische zaken. Die in de directietaken. En Riemers die je daar als boegbeeld boven. Laat ik het zeggen, heel kwaad benemen. Ja. Nou is de constructie zoals wij kennen. Ja. En dan maak je Hans Anker of Wim Anker voorzitter. Nou, ik noem maar iets. Maar Eén van beiden. Maar je het verschil toch net. Als je het verschil, je kent beide wel, dan was je het toch net. Nee, maar dat wordt dan. Die willen dat volgens mij net, maar zo'n soort types waarvan het uithangbord is wel. Dat zie ik het uithangbord. Ja, nou ja, dat je er een bepaalde emotie weer bij krijgt, dat je het vielen, dat je denkt, ja, maar dit is een meest wonderlijk verse. En Ferry is net verkeerd, maar het is net. Waarom persoonlijkheid? Is hij een verbinder? Is hij een verbinder? Ferry? Maar dat mag natuurlijk ook, hè? Dat kan ik net beoordelen. Ja. Is hij empathisch genoeg? Dat vind ik, ja, volgens mij wel. Dat laatste wel. Het is gewoon een nuchtere vent. Maar waar zou het dan wel maar? Ja, nou ja, dat weet ik net. Ik bedoel, dat is ik net zo lekker. Hij mening op tegen? Maar volgens mij ben je nog steeds bezig met het plan en dan de man en dat idee. Dus volgens mij, ik vind het niet wel. Dat komt natuurlijk ook van Riemer. Maar goed, de naam die je hield iets nadrukkelijker jaren is die van Ferry de Haan. Ja. Dus de enige naam. Maar is dat wat het is vanaf het begin al van ja, er wordt opvolger komen. Dus Ferry de Haan is ik algemeen directeur bij Excelsior. Dat is meer een beetje de redenatie. Maar hebben we bronnen of zou die dat zissen? Nee, maar dus alleen nog maar verschil. Nee, net van binnen nu de club. Maar wel van boetenom, de loeren daaromheen. En ik denk eerlijk zijn dat ik kwam Rosemond laatst in en die hoopt het echt binnen 2-3 weken. Steeds maar wanneer Andries Noppert weer fit is, dan willen ze echt de nieuwe algemeen directeur willen ze dan presenteren. Ja. Jongens, Cambuur wint. Maar fjouwerien, zonder uw publiek, is dat trouwens competitievervalsing, Geert? Nou, ik vind dat geeft me al een beetje te fier. Die peer 100 man die er in dat vak kennen. Maar ik vind niks. Het jet er gewoon bij. Jongens, voetbal, dat doe je voor beide partijen. Smieten met tegels, dat jet er een beetje bij. Nee, dat vind ik absoluut dus net. En dus heb ik verleden weekend deze podcast ik al zijn. Ik snap die burgemeester echt wel een beetje. Want die is verantwoordelijk voor openbare orde en veiligheid. Nou, die was beide ver te zoeken naar je aflevering van Heerenveen en Viesnet. Zeker. Nou, dan moet je wat doen. En dan doet hij dit. En dan komen deze protesten. Werd echt wel wat van te zeggen is. Puur naar het voetbalsjongen en wat er in het stadion gebeurt, vind ik, er moet een uitvak wezen werd meest in zitten. Gewoon puur voor de sfeer. Ja, lekker maar. Ja, vind ik wel. Ja. Is het competitievervalsing? Nee. Maar ik zit hier al op de linie van Geert. Het jet erbij, het zoematten. Maar ja, het is nou net zo, maar... Ander had zijn schouders op en gaan door. Ja, nou ja, dat is misschien die illusie dat Sto de vooruit verbeteren kerst. Nou, nee. Die illusie, die sowieso. En dan Sto het vark ook krijgen kerst. Ik heb Mitch in onrecht, dus ik zit hier op mijn mening die aan, dus jou ook mijn mening doen. Ja, maar dat is prima. Maar die mening hebben we vorige week dus in mijn optiek hoeven deze discussie net te voeren, want er is niks verloren in vergelijking met vorige week. Ja. Willen wij ons dan vooral concentreren op het sportieve? Vind ik een goed idee. Ja? Ja. Oké. Mahi, Voor en Johnson. Ja. Waarvan de treien... Ja, is het meest belangrijk voor Cambuur op dit stuit? Johnson. Ja, denk ik. Scoort 3 keer op Riegen. Ja, is natuurlijk ek mij zien lengte in je meter 4 van 90 belangrijk als onspeelpunt. En daar kun je best nog wel wat in verbeteren in de duels, in onvallend opzicht. Maar ik verdieren het, vind ik hem belangrijk. Helpt een soort bal voort, corners bij de eerste peel. Is echt in waar de groep hem on oploekt, is in die ik een personality is naar de supporters. Een prettige personality. Ja, en positief met zijn ondervinding. Dus ik vind dat echt
tot nota de man is die waar Cambuur het meeste baat bij heeft. Ja, want we toch even, ze beginnen bij Cambuur een revalidatiecentrum. Maar... Ja, dat is... Dat had Ulte heel bot stutsen trouwens. Want als elk interview waar het hoe die man gaat, beneemt hij die term. Ja, want oké. Hij kan nou... Het is vrij simpel. Het rijden van de Fjouwer die hebben een beslissende rol, juster. Hè? Dus 2 keer assist, 1 keer doelpunt. Johnson, Mahi. Ja, prima toch? Ja. Ja, het wie zo'n jongen dat alles mooi ziet. Ja, maar hier ze al net jette komen, Matt, namelijk al in januari. Want ja, dat wie eigenlijk de mannen van de viering. Nee, maar daar is het ook wel eigenlijk een misgaan. En wat doet ze kwam? Door wie ze net fit. Ja. En door wie het Johnson er trouwens dan net, die kwam volle letter. En maar hier kwam binnen en die weer net fit en die koerneert. En voor kwam ik volle letter. Ja, dat is al hier... ze net om touwtje. Nee, dat is ik. Nog even hoe de wedstrijd zelf. Hè? Want achterin dan spelen ze, hè, zo beginnen ze de wedstrijd. En dan ben ze wat onder het, hoe zullen we het nemen? Breitje. Gewoon ze spelen van links naar rechts. Ziekje, dat het dit wil ik in. Dat vindt het, apprecieert het publiek eigenlijk Nee, want er zie je het meest naar de goal die in de oorlog is roepen naar die keeper. Dan moest die bal hoog fit skieten. Ja. Nou, Johnson, daar staat hij. Die heeft hem wel. Dan gebeurt er wat. Maar eerlijk gezegd, die Johnson die verliest net een duel. Ja, hij verliest net een kopduel. Nee, echt niet. Ik ben geen fan van Doken Smit. Want er hing het een spandoek van Doken is van ons. Het hing het er, hè, in het Cambuurstadion. Ja. Ik heb soms wel het idee, ik hier even dat hij van Oorwieën. Maar goed, elke keer dat hij een lange bal jouwt... toch zo? Doken is van ONS. Doken is van ONS. Ja. Maar elke keer als Doken, want die wist wel hoe hij dat moest. Want hij hield die lange bal erover in, hè. En wie kan bij 4 wordt gevaarlijk? Doken die leidt zijn cross voort. En dat is mooi, jong. En dan gebeurt er wat. Hè? En dat is hartstikke leuk om te zien. Ja. Doken moet je trouwens altijd opstellen, dus ik ben net maar niet eens. Maar die moet je altijd als een van de eerste op het wedstrijdformulier zitten. Echt weer? Ik vond de rechterkant bij Cambuur, Juster, Doken Smit en daarvoor Brei. Ik vind KKD waardig. Ja, echt. Het wie net... Nog wel een beetje taf van. Ja, ik vind daar zit geen voetbal in, jongens. Maar goed. Het vreemde is wel dat je dat heel vaak denkt bij Doken en toch stelt elke trainer hem haast weer op. Hè? Ja, omdat hij terug het beton rint. Hij rint er beton. Ja, maar hij weet maar dan. Hij weet ook wel een beetje onderschat als voetballer. Hè? Ik bedoel, ik snap het wel. Het zit alleen net zo. Ik vind dat het Messi, een beetje, als we het over Doken hebben, krijgt het een beetje de vormen van een karikatuur. En daar moet je voor waken. Oké. Dus dat moeten we net waan. Nee, dat doet onrecht aan Doken, vind ik. Oké, dan kan we hier juist ik wil wat geluk in, want de lange, die keeper van Go Ahead Eagles, nou, ik weet net waar die mij ondergong wie. Goed keepertje hoor. Die eerste twee, die tweede van Mahi. Ja. Die als shit waar Mahi zit, als die shit, nou, dan Mahi zijn bal er nooit in. En Jondal vind ik net in die 4 hoeken, dat maakt hij her. En nou ja. Daar is geluk maar aan. Hij had leuk geleerd zijn een paar weken geleden van het paard van Andries Noppen. Dat wil ik achternij. Jeffrey de Lange. Go Ahead Eagles, subtopper Oranje. Nou, Oranje is nog 4 voort. Ik denk net dat Oranje en dat Koeman gauw op de tribune zit voor Jeffrey de Lange. Succes, Jeffrey. En dan nog even de Mahi-index. Want die hebben we natuurlijk. Want Mahi had hier rond tafel zitten en die zei van ik scoor er 5, hè? 5 doelpunten. Nou ja. Ken nog. Ja. Hè? Hij hoeft nog maar... Catch fles, hè? Ja, hij zit nou op 1 en hij heeft nog 10 wedstrijden. Dat 10 wedstrijden, nou, 1 op 2. Met kennen. Dat moet kennen, toch? Ja, en hij wie juist direct belangrijk even hier naar Mahi, want hij hier een foefje. En daarna had ik het gevoel dat hun gewoon dreigender werden en wij kregen er geen grip op. En op dat moment besloot ik om even op de grond te gaan liggen. En, moeten we het toch even over hebben, want dat heb je dus geleerd van René Haken, heb ik begrepen. Dus. Ja, klopt. René Haken de trainer heeft vorig jaar heb ik hem gehad bij Utrecht. En die gaf het ook heel veel momenten aan van als je er even niet lekker in zit of als de tegenpartij er beter in zit, dan moet je even op de grond liggen en even alles weer met het team bespreken. De trainer die instructies geeft. Ja. En daarna houden we het weer op de rit en daarna maak ik gelukkig ook nog de 2-1. Dus in die zin is het fantastisch uitgevallen. Ja, dat zei je, maar het bloot een mooi figuur, hè? Mooi, ja. Het is een mooi mansje. Hij maakt nou echt wel leveren. Ik bedoel, het is leuk, die praatjes en die bravoure. En dat die er juist. Hij leverde juist wel echt, vond ik echt in de wedstrijd, echt wel in zo'n moment als even. Dat gochme, dat het Cambuur natuurlijk lang ontbrutsen. En dat is wat deze nieuwe jongens wel inbrengen. Waarbij Ulte echt nog heel erg lovend is over Rienstra. Die zei, jongen, dat je dat net. Want hij belangrijk in de kleedkamer. Belangrijk in de kleedkamer. Ja, dat is ook wel een cliché. Dat je ook wel weer taal. Maar hij zei het. Ja, hij zei het wel. Maar goed, dat kunnen we niet ontkennen. Nee, maar vooral Johnson is gewoon heel erg bepalend. Maar hier wie Juster, ik vond echt net alleen nog zien doelpunt. Nee, maar echt wel de rust die hij uitstraalt. Ja.
Ja, Verdedigend, misschien wel een van oké. de beste linksboetens. Van de Eredivisie? Nee. Wie is er beter dan Saroui? Pardon? Wie is er in de Nederlandse Eredivisie beter dan Saroui? Jenien. Nee. Maar misschien vind je hem in beter. Andor? Anders zit ik al te maand. Nee, er is geen betere linksboet. Nee. Hier is antwoord goed in. Tadic staat nu in de spits. Nou ja, Tadic is natuurlijk een linksboeten. Die is Dat wel die beter, ja, het maar- volle is natuurlijk volle meer gelouterd. Als je nou in de spits is, internationale ervaring, dat is in principe wel een betere linksboeten. Maar Bergwijn wat is niet Saroui... Nee. Wat dit Saroui moment net, doet... nee. Dit moment net. Dat zei ik. Ik heb die wedstrijd toen in de hele finale in Feyenoord. Toen wie er echt zo goed. Echt de inge naar de Ik oorpoorten. zeg Die... Saroui in Oranje. Saroui in Oranje. Ja, ik snap het niet. Sipke kan dat misschien nog regelen. Sipke dat nog regelen? Nou ja, weet ik eigenlijk. Sipke dat regelen? Nee, Koeman misschien. Nou ja, goed. Maak het ook niet, Nee, maar jongens. tussen Marokko en Noorwegen, dat is het meer. Marokko en Noorwegen. Maar misschien kunnen we hem nog oerhelien. Hey jongens, het weer een historische wedstrijd. En dan heb ik het net hoe Jereveen, ik heb het ook net hoe Cambuur. Maar in de Johan Cruijff Arena wie een Frans voetbalwedstrijd. Maar liefst 33.142 taskorgers. Maar de koor in Nederland. De wedstrijd Ajax in Feyenoord eindigen in 1-1. En bij de Amsterdammers voetballen Sherida Spitsen. En dat het goed is, hebben we die nu aan de telefoon. Dag Sherida. Goeiedag. Hallo, dus is het lekker in de auto? Hallo. Ja, zeker. Goed zo. Waar gaat de reis naartoe? Naar het trainingscomplex of ben je vrij vandaag? Nee, tot het trainingscomplex, ja. Weer trainen, hè? Moeten weer aan de bak. Zo is het. Ja, want normaal gesproken dan voetballen jullie altijd op de toekomst. Waarom was het nu tegen Feyenoord in de arena? Nou ja, gewoon om... kijk, ze willen uiteindelijk... daar ook wel een keer naartoe, denk ik. En dit was een mooie gelegenheid om de klassieker in de arena te spelen. Nou ja, daar komen natuurlijk veel mensen op af. En dat is ook gebleken. Nou ja, hopelijk in de toekomst dat die helemaal uitverkocht is. Ja, ik dacht dat het ook te maken had met de Internationale Vrouwendag. Of klopt dat niet? Dat zou kunnen, hoor. Dat weet ik niet zo goed. Dat zou volgens mij heeft het er wel mee te maken. Ja, Maar goed, daarin ben ik ook wel een beetje nuchter, denk ik. Ja, nee, dat duurt nog even. Dat is pas 8 maart. 8 maart is de internationale. Ja, Goed, ja, in de aanloop naar Internationale Ja, Vrouwendag dat hadden ze nu oké. deze wedstrijd georganiseerd in de Johan Cruijff Arena. Maar dit smaakt wel naar meer, Sherida? Ja, zeker. Dit is waar je het als speelster voor doet om in zulke stadions te spelen. Kijk, ik heb wel eens in stadions gespeeld, maar nooit in de Johan Cruijff Arena en op clubniveau, zeg maar. Dus dit wil je eigenlijk liefst elke week. Hoe wie dit voor jou, Sherida? Want dat best, en daarin stek mij te keer, dat best echt een Ajax-ziet. Al vanuit als een Leeds van geweest. Hoe wie dat dan om nou in dat stadion te spelen? Ja, fantastisch. Dat is een droom die eigenlijk als klein meisje die uitkomt. Dus ik heb al in heel veel stadions gespeeld, maar de Johan Cruijff is toch wel iets bijzonders. Ja, en dan ook nog de klassieker. Ja, daarom. Ja, toch? En dan weer een prachtige goal, hè, die lietmakker. Ja, die viel mooi over de keeper heen, ja. Maar helaas hadden we net niet genoeg kansen, zeg maar, voor de... Ja, we hadden wel wat kansen, maar niet dat de tweede er nog even in viel. Dat was wel jammer. Het is nog niet beslist. Precies. En dat zeiden we ook allemaal, dus dat is mooi. Ja. En je mat ik nog Tjen Twente, hè? Dus Ja, daarom. Dus wat dat er gaat, hebben we alles nog in eigen hand, gelukkig. Ja, en dan gaan we even een bruggetje maken, een sprongetje naar de simmer. Want dan is ook nog het WK in Australië en in Nieuw-Zeeland. Je zit in een pool met Amerika, Portugal en het altijd lastige Vietnam. Hoe kost dat in? De Gint wat toch? Ja, kijk, dat moet wel lukken. Kijk, het is nooit makkelijk. Dat weten we zelf ook wel, een WK. Maar dat moet wel te doen zijn. Maar goed, we moeten gewoon goed voor de dag ook met z'n allen komen. En we hebben genoeg kwaliteit. Nou ja, en dan op dat moment moeten we het beste zijn. Jullie in worden de zomer. Jullie bondscoach is nu Andries Jonker. Ja. Hoe bevalt dat? Goed. Dan spreekt het uit op een wat eigenaardige wijze, Geert. Heeft dat niet, denk ik? Nou ja, Wat haast dat in Andries Jonker? Niks. Oh. Maar Jonker is in... Jonker is voor mij ook, hoor. Viel het jou op, Sherida, die intonatie van mij? Ja, dat viel mij op, ja. Ja, ik dacht eerst zal ik het nog iets voorzichtiger brengen. Nee, maar ik vraag het hierom omdat Jonker, dat is wel een mannetje die door verschillende media nog wel eens is weggezet als een blaasballetje die er eigenlijk niet zoveel kennis van heeft. Beetje heeft meegelift op een ander zijn succes. Het succes van Louis van Gaal, ja. Om maar zo te noemen. Maar ik ken hem als trainer van Telstar en daar maakte hij toch wel wat los. Dus ik denk, ik wil even weten hoe jullie daarin tegen hem aankijken. Ja, heel goed.
tuurlijk, het is wel een man, zeg maar hij heeft echt wel verstand van het voetbal. En, maar het is een man. Ja, dat is wel een man. Ja, het is wel een mannetje, ja. Oh, maar dat vind ik alleen maar een mannetje. Ja, nee, dat is een mannetje. Ja, Goed oké. dat jij dat herhaalt. Ja. Het is wel een mannetje, hè? Ja, maar dat vind ik wel mooi. Wel met uitstraling, met passie. Weet wat hij wil. Ja, ik ben heel blij dat hij er is. Maar ja, nog wel belangrijker, Sherida. Leuk en aardig, want hij zet die wel op de bank de volgende wedstrijd. Heeft hij wel respect voor de Record International? Ja, dat heeft hij zeker. Maar goed, dat heeft hij ook goed uitgelegd, hoor. Dus dan heb ik er ook begrip voor. Maar wat is de uitlist dan? Nou ja, kijk, Damaris heeft hij een hele periode niet zien spelen. De laatste keer was geloof ik in september, oktober. Toen raakte ze geblesseerd. Ja, kijk, en je wil wel iedereen klaar hebben voor het WK. Nou ja, en dat zijn dan momenten. En dan wil hij haar ook zien als speelster die veel speelt bij Lyon. Hoe zij het dan doet in het Nederlands elftal met het oranje shirt aan. Dus weet je, dat snap ik wel. Kijk, hij zegt, ik weet wel wat spitsen kan. Ja, en straks op het WK, dan zit Stoberg gewoon in de basis. Nou ja, de beste gaan spelen. Dus we gaan zien wie op dat moment de beste is. Dus het is nog lang niet besloten. Jij, Sherida, jij bent de beste. Ja hoor. Kijk, ik ben daarin wel bescheiden, maar ik doe er alles aan. En ik hou wel van een uitdaging, dus. Ja. Hey, en hoeveel Friesen gaan er mooi naar het WK? Ja, dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Ze maken de is, selectie toch net? Nee. Dat Maar ze zit wel maar die vrouw op het veld. Ja, precies. Nou, Maar Dook is wel mooi, dan zie je. Kalma. Verder Kalma. Kasperij. En Tini Hoekstra heeft de vraag, denk ik. En gaat Tini mooi? Wat denk je? Krij of Jouwer? Nou, dat vind ik... Ja, weet ik niet. Het hangt ook vanaf, weet je, wat er gaat gebeuren. Er kan nog van alles gebeuren in deze aankomende maanden. Blijft iedereen fit? Weet je, dat is ook de vraag. Ja, kijk, ik kan nu wel namen gaan noemen, maar dat heeft toch geen zin. Maar hoe kan het toch dat er safvolle goede Friese voetbalvrouwen bent? Ik bedoel, als je naar de man... Alleen de Raben. Van Noppert, wie komt bij de laatste? Huistra? Kromkamp. Nou, dat is echt... 2006. Heel min. Maar bij de vrouwen, met al die Friese toppers, hast je daar een idee van? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Maar misschien ook een beetje... dat karakter wat wij hebben, maar ik weet het niet. Misschien is het moeilijker aan de mannenkant om door te stromen qua het voetballen. Ik heb geen idee. Vind ik lastig zeggen. Ja, nou goed. 2 vragen nog, Sherida. Waar wordt de landskampioen? Sorry? Wie wordt de landskampioen? Ajax natuurlijk. Ajax. Tuurlijk, ja, tuurlijk. Goh, zo. En wie wordt de wereldkampioen? Wij. Kijk eens. Nog één vraag, Sherida. Dat is mannenpraat, hè? Nou heeft het wel hoe die Johan Cruijff Arena, leuk en aardig. Maar hoe 2 weken gewoon weer in die vertrouwde Abel Enstra stadion. Dat is toch volle mooi. Maar dat wil ik nog wel even zeggen. Dat vind ik ook mooi hoor, om daar te spelen. Dat ik daar mijn interlands ook heb gespeeld. 100ste geloof ik, weet je. Dat is ook wel als thuiskomen hoor. Ja, mooi. Dat is ook Maar, zo. ga je dan misschien toch nog die carrière afsluiten bij Heerenveen? Is dat nog een... Dat weet ik niet hoor. Dat weet ik niet. Dat hangt ook vanaf hoe het allemaal zich ontwikkelt. Ja. Dus dat weet ik niet. Ons zien we volle mooie primeur, hoor. Ja, dat wel misschien, ja. Dat zeker. Sherida, Mikey Tanksezen, dankjewel dat Steven op de telefoon komen hoorst. Ja, geen probleem. Jullie ook bedankt. Oké, Sherida Spitsen dus van Ajax. De jonge Cruijff van de vrouwenvoetbal. Precies. Ooit zijn toch Vera Pauw. Kijk, Heerenveen International, hè? van Ajax. En ik heb hier kaartjes van Heerenveen Ajax. Wat wie de vraag ik hier? Ja, de vraag is, wat is de maat van de trui die Roelof de Vries draagt? Het is een trui die die kriegen net van zijn Huid de Mem. Die kwamen waarom uit Spanje. Namen deze prachtige trui mooi. En wij horizontale banen. Bij horizontale banen. Mooi gedekte kleuren. Past in het voorjaar. Je kunt het zomers, als het een beetje fris is, op de camping ook nog even aandoen. Maar is het... Alleen de vraag is, wat voor maat is het? Is het L? Is het L? Ik heb het jongen, jongens. Spaanse maat. Is Ik heb het jongen. Ik heb Is het L? Ik heb het jongen. Oké. Is het XL of is het XXL? De goede antwoorden, maar ik de foute antwoorden. Kom op. Dat is zomaar Die kinderen. kunnen naar sport@omroepfriesland.nl en dan binnen ze misschien wel voor die. Heerenveen Ajax. Heerenveen Vrouwen? Ajax. Nee? Nee. Mannen. Nee. Het is gewoon Het is het is gewoon de man van Kees van Wonderen. De man. Onder andere Tolvermaat. Milan van Ewijk. En van Milan. Ewijk die had dus onjoen dat hij fotbal in de simmer. Klopt. Ja, begreep je dat? Ja, nee, ik vind Van Ewijk zijn ontwikkeling dit seizoen is echt fabuleus. Ik vind... Is hij misschien wel de beste rechtsback van Nederland? Ik geef hem weg. Nou, laten we eens even Tron nemen. De Nee, rechtsback van Ajax. voortstrepen, Rens is net voortstrepen. beter. Nee.
Nee, maar hij maakt is wel beter. Petersen is ik wel beter. Nee, ik vind hem dat hij hem zaak goed ontwikkeld had. Ik hier wel, hier is altijd die drive, die had hij nog steeds en die ik altijd denk, dat is fijn dat je dat heeft als rechtsback. Maar onder de bal dacht ik soms wel eens dat Kim Wollers wat beter. Hij speelt hem. Hier was een neiging naar de verkeerde kleur te spelen. Precies, maar dit is zo net. Echt fabuleus. De wijze waarop hij die goal aanmaakt, ik vond het echt een fantastische goal. Die 3-2. De assist vond ik het mooiste. Maar de wijze waarop hij hem aanneemt en dan nog even een isket. Wie net is heel moeilijk. Kan hij beter worden als Dumfries? Ik ga heel lang tot van net, maar ik denk inmiddels van wel. Ja, Kim wel. Ja, hij heeft wel alle voorwaarden. Die het meer fysiek. Ja, van Ewijk kracht. Ja, precies. dat, Van Ewijk, dat is iets meer een mondje. Hij is Lietser. Maar hij had ik wel kracht, hè? Ja, maar net, als het hem in een boxring zet, zien hoe Denzel Dumfries, dan wint hij dat net. Nee, dat denk ik ook net. En eerlijk is eerlijk, Dumfries had hem wel echt stormachtig ontwikkelen bij clubs als en dat wordt Inter. echt belangrijk van Ewijk natuurlijk, dat hij net een te grote stap neemt. Want ja, je kent inderdaad naar Fulham, naar de Premier League. Maar ik vrees me al dat hij daar aan de bak komt. En Dumfries had dat natuurlijk perfect dienen, toch nog een tussenstap in de Nederlandse top te maken. Maar hij dan naar PSV, want PSV zou ik wel interesse in hem hebben. Nou ja, ik denk dat ik ben het volsluim, maar dan ook volsluim bij Andor eens. Wat weet hoe het in is, jongens. Nee, maar hij moet, want dat is het grote gevaar. Die stappen één keer matchen naar de Premier League en dan versoepen. Daar moet hij om voor waken. Dat had die Dumfries fantastisch dingen. Zit die nou trouwens wel in de basis bij Inter? Nee, ja, nou, hij heeft wel weer een assist al onder weekend. Ja, maar hij zit net echt in de Champions League basis. spelen die net. Champions League net, hè? Nee. Nou, Maar dat had hij goed dingen. Dus Van Ewijk het eigenlijk wel. dus het zou wel... Ja, goed, maar dan is het... Ja, dan is Jereveen hem wel kwiet. Ja. Dat is toch het lot van Jereveen? Ja. Opleiden van de Die top. Kijana Hoover, die werd hier door PSV van Wolverhampton Wanderers. En toen zei Van Ewijk van, ik ben gewoon beter dan hem. Dat weet ik. En bovendien is er nogal een mentaal probleem. Dat zei hij toen al, want hij komt nog van Jong Oranje. Ja, die is al wel fot. En toen die PSV, wie wil een beetje Van Ewijk of Hoover. Nou ja, daar had ze die Hoover hellen. Dat is dus mislukt. En ik sluit net uit dat hij in de sim wegkomen. Maar ik vrees me had PSV hem nog op betelling in. Ik denk dat als clubs als Fulham en Sporting Lissabon echt serieus binnen die geruchten gaan, dan denk ik dat het stadion PSV al financieel in elk geval voorbij is. Ja, maar dan kan Jereveen Samar... Wat zou die opsmieten van Ewijk? Nou, ik denk... we staan gewoon richting de 10 miljoen. Ja. Dat denk ik echt. Ja, dat denk ik echt. Rosbeck, die 4 keer scoort. Ja, ik vind altijd nog dat Dumfries voor te min yield verkocht is door Gerry Hamstra om PSV. Dat die iets van 6 miljoen. Maar zie wat die nodig is. Dus ik vind voor een Rosbeck van een subtopper, middenmotor in de eredivisie vind ik 6 miljoen echt de max. Ik denk. Ja, ik denk het net. Ik denk echt dat hij heel goed wordt in. In elk geval, misschien dat PSV nog om de hoeken komt te zien. Cambuur, maar denk je in PSV? Hoe maakt Cambuur het nou eigenlijk want in PSV? Want ja, daarna komen cruciale wedstrijden. Tjen Excelsior en Tjen Emmen op 1 april. Die mat je eigenlijk winnen. Ja. Dit is misschien wel een ingecalculeerde verliespartij. Ik denk het wel. Zoen je misschien het zeggen, maar elke niet tik maar een tikkeltje blessuregevoelig is. Oh ja. Johnson, Mahi, Voor. We stellen ze net op. Dat is ingecalculeerd verlies. Maar bij Kajet naar AZ Cambuur, wie het verschil tussen nummer 3 dat koers net Jen. En nummer 18. Zag je niet hoor? Net Jen. Dat koers net Jen. Hoeveel zit PSV nou? Te redden? Nou ja. Ja, en eerlijk is het RKC hier ik wel konsen, juster. PSV. Ja. PSV is net een goede. Maar goed, hoe maakt gewoon Spili, man. Gewoon Spili. Dus juist ik een Greenstje Feyenoord. Die heeft natuurlijk pech dat die Joey Vlierenfluiten Kooi er weer aan het fluitje is. Lucky Feyenoord. Maar oors hier Greens, ik zou maar een puntje in de kaart kennen. Dus maar ik gewoon bij voetballers, maar kom op voetballen. Ging al lul. Zo hoe maar 1 keer in de week. In midweekse ronde. Zo maar je wilt toch wel dat elke niet fit is voor die 2 cruciale wedstrijden. Ja, maar ze raad je net al geblesseerd. Dat valt wel een beetje mooi. Voetballen. Nou ja, goed. Ik dacht maar hier. En hij krijgt uitlijn. Het voelt al heel mooi. Maar zijn familie ziet er ook aardig goed in. Nou, die schrikt met... Nee, maar dit weer een trucje van hem. Ja, maar dat wist je niet in. Nee. Ik zie dit op televisie. Ik denk, dit is klaar. Daar gaat hij weer. Ja, het is gebeurd. Dat heb ik ook wel zo. Maar alles oorsquad, toch? Ja, zo zie je er al bij. Maar ik moet zeggen, er kwam even een close shot, zeg ik even skin. En dan zie je zo'n smile op zijn gezicht. Maar Harvey Bisschop. Ik denk, nee, er is niks aan de hand. Oké, dus gewoon Cambuur, volle bakje naar je PSV. Natuurlijk. Je moet in het ritme komen. Je moet
hoe zei Henk de Jong dat hij de spritse giet weer krijgen. Dus voetbal. Ja, en Ulte had het altijd van we willen een serie deel zetten. Nou ja, goed. Dan mat dat matje in PSV. Ja, je kunt hem verliezen. Maar dan, so what, door. Kan ik league spelen. Precies, dat geen punt. En je zoenen ik winnen. Dat zou ik nog kennen. En dan Heerenveen, Ajax. Ja. In het eigen stadion. Ik winnen kennen. Binnen kaartjes of zo nog? Er zijn kaartjes te krijgen, ja, voor deze wedstrijd. Ja, Dat kan ik je over vertellen. Dan, nee, ik ging het net een Geert Fortuintje met die camera pakken. Nee, goed. Schoenmaker blijft bij je leest. Ja, of in dit geval bij je gestreepte trui. Specialisten overlaten. Moet ik nog een keer, jongens? Nee hoor, we gooien er nog wat laatste overdenkingen in. Oh ja. Voor de rest van de weekend. Niet op terugkomen. Nee. Geven we net nog hoe Heerenveen Ajax Was dat nog? Kees van Wonderen, heb het wel eens jet, wil graag winnen van een topclub. Ja, dat klopt. Zo het kennetje in Ajax. Dat is de allerlaatste komers. Ze pakken wat dat is de laatste komers, toch? Ja. Jongens, nee, PSV uit nog. Heerenveen wint dat gewoon in Ajax. Ja. Nee, maar hij wil heel graag in het eigen stadion winnen van een top 3 club. Ja. Nou, hij mocht het 2 keer wansje in Feyenoord. Beker in competitie, beide keren. Trek net. Hij had al spielertje in PSV, Ekvalen. En nou, de laatste komers. Het mat nou... Wil Casey Wonderboy nog wat? Casey wint van Ajax. Die speelt Rens. Die wordt helemaal scheel spelen. Ik vul er eentje in. Ik kreeg nog wel een appje, jongens, vorige week. Ik doe maar niet mooi. Ik kreeg een appje na de bekerwedstrijd van een jongen uit Ljouwert die fanatiek Feyenoord-fan is, die het alle keren naar de Kuip gaat. Die zei, hoe is het met die Arjen de Boer? Want zijn clubke het verloren van Feyenoord. Dat had hij niet gedacht, want ja, Dovi is lovend. Heerenveen, die zoen wel even van Feyenoord winnen. Dus die is samen kind. Ja, het is samen kind. Ze hebben kansen hoorn. Maar ben we misschien net een beetje te optimistisch? Nee, zeker net. Nee, we zijn gematigd opgewekt. Ja, maar van mijn Saroui in de ploeg, dan kun je van die elke niet winnen. 4-0. Het probleem is wel van in al zijn enthousiasme wil die Saroui het liefste ek oer de doellijnen hinnen dribbelen. Dat hoeft nou ik weer net. Je mag ik wel eens een keer uitdrukken. Maar goed. En zou je dan Van Hooijdonk in de spits zetten of Karlsbak? Hooijdonk. Karlsbak is nog net z'n 4. Ik ga een overdenking. Ja? Andor, Karlsbak of Van Hooijdonk? Van Hooijdonk. Okay. Maar of van Amersfoort op het zien. Of in de spits. Nee, maar er net op bij waarom komen. En al has je op het zien. Zo kennen. Dat zou ik kennen. Ja. Er zijn allerlei mogelijkheden. Ja. Maar dat lieten we lekker oer aan Kees van Wonderen. Jongens, de overdenkingen voor de rest van de week. Andor, Douwe Amels of Nick de Vries? Douwe Amels. Tuurlijk. Nummer 14. Roelof. Ja. Heerenveen helpt de play-offs van Europees voetbal, ja of nee? Ja. 50-50, ja, dat zou niet maar oké. 50-50, maar ja, het is nou gewoon ja. Volmondig ja. We komen niet terug. En de laatste is verkeerd. Als je thuis met 3-0 winnen kinderen van PSV, dan kan het in Eindhoven ek. Zo is dat. De vol met de boor. Heren, maak je hem dankzij ze. Ons via deze podcast van Omroep Friesland. Ik zou zeggen, graag ont na je weekend. Dag.